We weten uit ervaring dat de mensen die redelijk kunnen karten, de echte toppers, die komen op dit evenement af. Het is de grootste van Europa, behalve het WK, dat is dan ook regelmatig in Europa. Maar daarna komen wij wel aardig in de buurt van het niveau van het WK. Wij hebben een vrij technisch circuit. En ja, het is niet altijd voor iedereen goed te begrijpen wat het kartje nou doet als je met je gewicht gooit of heel erg soepel door de bocht gaat. Dus dat is wel zoekende. Daarom zijn ze al 3 dagen aan het testen, de mannen. Waar komen die deelnemers vandaan? Nou, eigenlijk van best heel Europa. Van Italianen, Denen, Zweden, Belgen, Nederlanders, Engelsen, Duitsers, een heleboel Polen. This competition will be the most important for my season and I think so the season for the all drivers because this is second edition for the European Championship in indoor karting. For me it's a pleasure to travel here and start with few friends and a lot of good drivers. Esta carrera en Holanda, Middelburg, ¿qué te parece? La verdad es que es increíble, la verdad. Los pilotos que hay aquí son muy fuertes. La gente está muy acostumbrada a este tipo de circuitos. Nosotros que venimos de allí, de España, quizás nos faltan circuitos tipo como este, cars parecidos a estos. Entonces es muy difícil la adaptación nuestra aquí. Vamos a intentar lo máximo posible y veremos a ver si las siguientes rondas van mejor para nosotros. Hoe groot is de kartsport in Zeeland? Nou, eigenlijk is de kartsport best wel groot. Je zou het eigenlijk niet, je kan het niet vergelijken met voetbal of met korfbal of met andere zulke teamsporten. Alleen het wordt wel steeds groter in verband met toch wel dat we een Nederlander in de Formule 1 van het jaar weer hebben rijden. Eigenlijk de laatste 3 jaar weer. Zitten er grote kanjes tussen in Zeeland? De huidige wereldkampioen Ruben Bouters uit Middelburg, die rijdt hier ook. Lorenzo Stolk, die rijdt hier ook. Guillermo van Pamelen, ook vorige week bij de jeugd gewonnen, het Europese. Die rijdt ook dit jaar ook bij de grote mee. En vermeten met de grote mannen. En zo zijn er nog een heel zwikje Zeeuwen die echt gewoon top kunnen rijden. Ik kom uit Vlissingen, ik woon nu in Breda en ik kart al sinds mijn 6e jaar hier in Middelburg. Mijn pa die begon hier zeg maar, als een kartbaan en die zag mij natuurlijk opgroeien en die heeft mij op een gegeven moment in een kart gezet. Eerst op schoot en toen in de kinderkart en sindsdien kart ik er al heel mijn leven. Wat zijn nou specifiek de skills die je moet hebben om fatsoenlijk te kunnen karten, om een beetje mee te kunnen doen met dit kampioenschap? Gewoon ballen hebben om gas te geven en geen mietje zijn om te remmen. Je bent al op de baan geweest. Hoe is het gegaan vandaag? Er zijn zojuist 2 races, kwalificatiewedstrijden gereden. De eerste een 4e plaats. Helaas van de 3e positie van de quali terug naar 4 gezakt. Zat helaas niet meer in. En de laatste race best wel goed gepresteerd met het kart wat ik had en toch nog een 2e plaats. Van die 8 kwalificatiewedstrijden moet ik nog 6 rijden. En er kan nog van alles gebeuren. Al mijn concurrenten kunnen nog alleen maar eerste worden, de laatste. Het kan allemaal nog. Dus ik denk sowieso dat de halve finale minimaal er wel in zit. Gefeliciteerd, eerste geworden. Ja, dat klopt, dankjewel. Was het een eitje? Nee, het was geen eitje. Het was wel lastig. En de race wist ik dat ik het moeilijk zou hebben, maar ja, ik kon net elke keer heel constant wegrijden. En voor mij ook de snelste tijd, dus met minder kart echt heel tevreden. Deze overwinning geeft wel vertrouwen voor de rest van het weekend? Ja, zeer zeker, zeer zeker. Met minder kart ben ik echt heel tevreden met maximaal de punten. Dit is de 2e editie van die European Challenge. Komt er ook een 3e editie? Ja, zeker. En voor volgend jaar zijn we achter de schermen heel druk met hele grote sponsors bezig om het nog interessanter te maken voor een heleboel andere rijders. Dus volgend jaar wordt het een serieuze happening.